Hallo allemaal. Er was ook een verzoekje om lang zal ze leven te leren. Nou, dat doen we met de C, de F en de G7. Ik heb het allemaal genoteerd. Die komen ook weer in de drive en in jullie mail te staan. Het slagpatroon wat ik had bedacht is voor nu dit. Neer, op, neer, neer, op, neer. Oftewel 1, 2, 3, 4. En op 4 doe je je arm omhoog zonder geluid. 1, 2, 3, 4, 1. En dit blijft doorgaan of je hier nou een akkoord wisselt of niet. Eigenlijk moet deze rechterhand of je slaghand bij Lotte links automatisch doorgaan. Dus dat je net als ik nu een verhaaltje kan vertellen dat de akkoorden moeten gaan wisselen. Of je nou deze hand omhoog slaat of omlaag, dat maakt niet uit. Akkoorden die beginnen te wisselen. Als je nu met me meedoet, praat maar eens terug. Zeg maar eens wat terwijl je wel doorgaat. Wat is bijvoorbeeld je straatnaam? Zeg eens even je geboortedatum en dan niet in de maat van de muziek. Zeg eens even je volledige namen. Hoe heten je kinderen? Nou, oké. Dit kun je zelf gaan oefenen en dan lachen, gieren, brullen of je heel raar gaat zitten praten. De akkoorden die we nodig hebben, die ken je. Dat zijn de C, de F en de G7. Kijk wat ik doe. Ik laat mijn wijsvinger staan. En ik zet de twee andere erbij. G7. En weer terug. Je schuift er eentje op en je bent weer terug. Ik zal hem eerst even een keer helemaal voordoen. Hoef je nog niet mee te doen. Kijk maar even. De begintoon is de C. Dat kun je vinden. Geen cowboy eet appeltaart. Lang zal ze leven. Daar gaan we. Lang zal ze leven. Je zag een heleboel wisselingen hier. Dit gaat door. Vooral in de Gloria. Daar komen er een hoop. Kijk nog een keer. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven in de Gloria. In de Gloria. In de Gloria. Oké. Lang zal ze leven, de eerste zin. Geen punt. Blijf je doorgaan. Tweede ook. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven is dan op een F. Kijk goed. Lang zal ze leven in de gloria. We gaan even naar de derde zin. Lang zal ze leven in de gloria. Dus wissel op leven en op gloria. Lang zal ze leven in de gloria. Doen we nog een keer de derde zin. Lang zal ze leven in de gloria. Lang zal ze leven in de gloria. Ja? Het is goed om deze een paar keertjes te doen. Voor jezelf. Lang zal ze leven in de gloria. Dan gaan we door. In de gloria. In de gloria. En dan merk je, in de laatste twee zinnetjes, dat het akkoord wisselt op de slag weer terug naar beneden. Gloria. In de gloria. Dus die slag. Daarom zei ik, moet doorgaan, want op de naar beneden slag ga je dus wisselen. C, G7, C, F, C, G7, C. Die doen we even heel langzaam, de laatste twee zinnen. C, G7,
Dit is natuurlijk weer even lastig, omdat het zo snel wisselt. Maar blijf oefenen. Probeer dit onder de knie te krijgen terwijl je van alles doet. En probeer vervolgens de akkoorden te doen. Helemaal. Ietsje langzamer dan normaal. Dan kun je lekker even meespelen. Begintoon is C. Lang. Succes. En vergeet niet, als je dit filmpje afspeelt op YouTube, dan heb je rechtsonder in je beeld een tandwieletje. En als je daarop klikt, heb je de mogelijkheid om te kiezen voor afspeelsnelheid. En daar kun je kiezen voor 0,75, dan gaat hij iets langzamer. Of 0,5, dan gaat hij nog langzamer. Zo kun je makkelijk oefenen, als je het te snel vindt gaan. Mocht je deze slagpatronen allemaal niet doen, dan doe je wat we hebben afgesproken. Elk akkoord een slag naar beneden en een nieuw akkoord weer een slag naar beneden. Alleen op het moment dat er een akkoord staat. Ja? Oké, veel succes!